Vergraald was ze. Och man, aldernoost vergraald. De hele dag loopt ze met verbraden kop stamt door het huis. Een goal het ze het weer bebaard. Linksom, rechtsom, omhoog, omdeel, oploden, maar het houp geen spier. Ze kreeg hem nooit aanloop, zo dood als een pier. En dat nog wel op een jaardag. Ze had me smokt, zo blied was ze met cadeau. Had ze zelf ook eindelijk eens zo'n handsom ding. Ten lange leste het moek het nog bebaard. Broekte miljoen, was de slim wies meer en hij zelfs al drijven sleten. Maar ook zij was zich er geen rood meer en kon er met geen mogelijkheid beweging in krijgen. Vrouw mocht daar van haar wel in gebruiken. Ach, kom, dat gaat te weten, dat doe je toch niet. Ik het ding weer in deus en er met nog winkels hou. Ja hoor, het zal ook nooit zo wezen, dicht vanzelf. Alsof het al nooit slim genoeg was. Gesloten wegens sterfgeval. Moest dat nou kreeg van de hoog, al de deegs op zaterdag. Had toch wel even kunnen wachten tot zondag. Haar geen mens er wijd van had. Mocht onderwegens naar huis, had ik er huil dat zou doen. Alweer weer van ijs bebaarden. Maar trillen? Ho maar. Nog eenmaal, dacht ik. Dan smieken met knol en bruikt Gitje maar gewoon weer normale, ouderwetse tandborstel.